Welkom bij deze week. Maar het leukste, het beste en opvallendste van Omroep Friesland van de oude dagen. En Joet hebben we de volgende onderwerpen. Nog geen topdrukte op campings. Wolfslag op jacht naar WK-ticket. En het leger in Heeg. Dit en meer in deze week. Onzekere tijden voor de toerismesector. Na een min voorseizoen staan ik nou vooral een soort campings haast nog leeg. Mensen boeken hield dit vaker pas op het laatste moment. En er wordt een soort bezuinigen op een vakantie. De ondernemers hebben het toch dreig. Een soort leegstaan op camping De Kuilaert in Koudem. Een van de gruttere campings van Friesland met 300 plakken. Op dit stuit is maar 20% bezet. Goedemorgen, Recreatiepark De Kuilaert. U spreekt met Corrie Sikkers. Zeker, meneer de Jong, we hebben nog plaats. De meeste wachten gewoon tot het laatste moment. Hè. En dat doen ze van hier waarom, dan boeken ze gewoon van tevoren al. Het natuurlijk zat de crisis daar ik wat er alles spelen. Want ja, uw gasten, een deel van uw gasten, die rijdt ze misschien ik hun baan kwijt. En dat trog ik onzeker. En dat trog stellen ze het nog langer uit. In Noord-Nederland is deze week de eerste echte vakantieweek. Maar het seizoen is alweer een paar weken onderwijs. Promotiebureau Beleef Friesland merkt ook dat de boekings achterblijven bij Oorjeren. Dat het dreig is, dat is heel duidelijk. Wat denk je dat het seizoen weer goed komt? Nou ja, wij hopen op een hele mooie lange naaisimmer. En dan kan je natuurlijk wat aan de voorkant wat je dan missen, kan je misschien aan de achterkant wat inhalen. Dus dat nemen we maar vanuit. We zijn op de Bonnefoy hier naartoe gekomen. Ja. Dat was ook de bedoeling om last minute ergens naartoe te gaan? Ja, we hebben het ook van het weer af laten hangen. En het weer werd hier mooi in Friesland en toen zijn we eigenlijk gegaan. Voor ondernemers is het daar toch volle dreger om in te schatten wat ze verwachten kunnen. Klopt, het maakt het ook zeker dat ik denk dat een soort collega's die hopen en ik alle keer op, die zie ik alle van hopen dat we mooi waar krijgen. Daar rijdt ze wel wat meer van afhankelijk. Ja, we zijn op mooi waar voor het gang. Dat je nou net mooi was hier, dan we het even verderop zacht. Ja. Het mooie waar van de laatste dagen zwaargt dus nog wel voor wat groei. Het is likwijls nog maar de vraag of de ondernemers de skeer van het variër nog inhalen kunnen. Nou, de verwachtingen binnen van mezelf dat het ietsje leger als oude hier uitkomt. Dat is mijn eigen verwachting. Maar we hopen dat natuurlijk niet. Maar het waar zal er een grote invloed op hebben. In een loods, jonken een plaats in Sloppeterp, had de politie een grote hennenplantage ontmantelen. Er zijn meer dan 3000 planten in beslagname. De politie kwam de hemplantage op het spoor troch anonieme tips. Die zie het in de jeddere donkelder zonder een van de loodsen bij de pleats. Nou, ik schat van ruim 3.000 tot 4.000 plantjes. Best behoorlijk groot. Het is niet een kleine hennepkwekerij, dus en we gaan nu onderzoek doen naar wat en wie erachter zitten. Dat is nog onbekend. Er is ook nog net in onhouden. De eigenaar van de pleats zo neer te krijgen aan de plantage. Hij hier de loods verhiert. De kwekerij wie professioneel opzet. Ze laten gebruik maken van speciale CO2-kachels en dat zorgt voor een gevaarlijke situatie. Een hennepkwekerij is altijd gevaarlijk en helemaal in zo'n ruimte zoals deze. Je zit met CO2-gassen. Dus vandaar ook dat we de brandweer erbij gehad hebben om te kijken van hoe veilig is het in ieder geval voor ons om in te werken. En die gassen zijn gevaarlijk, maar de brandweer heeft het zijn veilig gegeven zodat we veilig konden werken. De stroom die het broekt waard illegaal aantapen. Alle hemplanten worden vernietigen. Er komt stadig gewoon bij wat beweging in de Frieske wenningmerk. Dat blijkt uit cijfers van Makeldersvereniging NVM. In de eerste 3 maanden van dit jaar waren er amper huizen verkocht. Maar in de maitijd binnen de Friezen voorzichtig weer begonnen met keepjen en verkeepjen. Een van de Friezen die profiteert van de wenningmerk die weer op gang komt, is André de Vries. 3 jaar lang had hij zijn wenning verhierd om de verkeep net slaagje woe. Maar nou is er zijn huis eindelijk kwijt. Goed nice dus voor André, al zit er wel een keerzijde aan. Als je het vergelijkt met 3 jaar verliezen inderdaad, dan hebben we wel 20% naar beneden gegaan. Maar ja, dat is in deze tijd zo. Je kunt nog wel langer wachten, maar je weet net wat het brengt. Dus op een gegeven moment moet je de beslissing nemen. En dan stap je daar maar doorheen. Als je de nieuwe kwartaalcijfers van Makeldersvereniging NVM erop naast dan verlenen de percentages jou maar eren. Wat kunnen we daar dan nu opmaatje? In iets provincie ben in de tweede veenzier van 2013 694 wenningen verkocht.
In het eerste feestjaar wienen dat er 472. Dat is een toename van 21,5%. Nou, ik denk dat het verschrikkelijk goed is met het vertrouwen wat mensen nou weer krijgen. Er is politieke rust ontstonden. Vorig jaar hier de verkiezingen, onrust door overdrachtsbelasting, hele grote onrust in de merken. En dat is dit tweede kwartaal, dit jaar eigenlijk, is dat goed inzetten. De verkoopcijfers per regio verschillen wel bot. Zo ruikt je hoers in Zuid- en Zuidwest-Friesland een stuk makkelijker kwijt als in het Noordwesten. Ik heb mijn flat nu een jaar bijna te koop. Ik heb 1 aspirant koper gehad, die leek geïnteresseerd te zijn, heeft de indicatie gegeven dat hij mijn flat dus niet wou kopen. Dus in 1 jaar 1 gegadigde. De huizenprijzen gaan nog altijd omleeg. De gemiddelde Friese woningprijs is op het stuit goed €167.000. Dat is 4,2% leger als een jaar. Die onrust in de merken, het ging net goed, dat feit, dat hebben we gewoon die prijsdaling de weer. 4,3% ook landelijk en wij doen het nog iets beter hier in Friesland. Ja, dat hoort. Maar het aantal transacties blijft wel positief, nog steeds hetzelfde dan vorig jaar. En dat is wel een heel positief signaal. Dus prijsdaling, ja, die is west, terug de onrust in de merken. Maar ik denk dat we momenteel op de goede kant op gaan. Dat zijn de meest opvallende nieuwsreportages van de Oranje Wieken. Het nieuws en orenzaken over Omroep Friesland ben ik te vinden op Facebook. Zoek op Facebook/omroep. Judoka Miranda Wolfslag behelde vorige maand het grootste succes uit haar carrière ontnota. Als eerste Friesin ooit won ze een gouden medaille bij een wereldbekerwedstrijd. Als ze bij de volgende wereldbeker in Moskou op een ijzer goed presteert, kwalificeert ze haar voor het WK in Rio de Janeiro. Klaar, go! Go! Ja, kom aan. Op. Kleine stukjes. Go! Ja, kom aan. En weer. Op. Go! Ja, kom aan. Tempo maken. Kom op! Hey! Oké. Welkom bij een judotraining van Miranda Wolfslag. Het gaat hier om een rustige hersteltraining. Maar als je deze beelden ziet, vreeg je je af hoe een intensieve training er dan uitzien moet. De 24-jarige Wolfslag beleefde een mannelien haar grote topbraak. Een gouden medaille bij de wereldbeker in Lissabon. Daarvoor ging het eigenlijk al heel goed. Het ging steeds beter. Maar ik had die World Cup niet verwacht, dus dat was wel even extra bekoning van oké, ik kan het toch wel. Ik kan met die top meedraaien. Dus ja, dat toch wel weer een grote stap verder. Dit is het moment dat het om draait. In de finale van de categorie 152 kilo neemt ze het op tegen de Israëlische Zwarts. In de verlenging pleegt Wolfslag de beslissende onval. Het gaat om een golden score, oftewel wat het eerst scoort wint. Dat docht Wolfslag. Ze pakt het goud en de ontlading is groot. Oh, dat voelde heel goed. Ja, het gewoon echt een keer een bekoning van een keer de eerste plek. Dan ook niet gewoon gelijk derde, want dat vergeten ze daarna. Maar dit was gewoon de eerste plek, dus dat is dan gelijk even een extraatje die erbij komt. Ja. Aquatrainer Edwin Steringa is het een geweldige opstekker. Hij is al jaren dwaande maar de grootste talenten van Noord-Nederland en intussen komen de judoka's ook van verder voort. Het succes van Wolfslag is van grote waarde. Miranda is de eerste judoka die in het fulltime project hier kwam van CTO Heerenveen. En het is natuurlijk de oudste judoka van onze groep. Het is een voorbeeld voor onze groep. Miranda is een heel bescheiden sportatleet die intrinsiek gigantisch gemotiveerd is en elke keer weer tot het uiterste gaat. Dus wat dat aangaat is het natuurlijk fantastisch dat zij dus ook de eerste is die World Cup beker won had. Ja, nu ga je zo meteen omdraaien met Maroto Seonage, Epos Seonage of zo, de Tsurukomigoshi. Dat even duidelijk is. Steringa is tierenwies met Wolfslag, die een voorbeeldfunctie had voor de orentalenten. Ze is altijd super gemotiveerd en ze traint altijd keihard en ze mist geen training en ze organiseert en plant alles heel goed. Het hele individuele topsportproject wat zij leidt, doet ze gewoon als een waardige topsporter. En dat is natuurlijk heel mooi om daarmee te kunnen werken. En nogmaals, dat is een voorbeeld voor de rest. Want we hebben een hele grote groep die er weer achter ons zit. En dat is wel belangrijk dat je natuurlijk dan een aantal goede voorbeelden in een wat oudere groep zetten. De volgende stap die de Wolfslag zetten wil is die richting het WK in Rio de Janeiro letter dit hier. Daarvoor moet ze bij de komende wereldbekerwedstrijd in Moskou opnieuw goed presteren.
Ja, sowieso wil ik weer richting medailles. Om dan te zorgen om het WK gaan vast te stellen natuurlijk. Dus dan, ik wil eigenlijk in ieder geval bij de eerste 5 komen. De eerste 3 zal helemaal top wezen. Maar zover mogelijk richting de medailles zien te komen. En boven de andere Nederlanden eindigen. Want de eerste 4, dat budget plaatsing voor het WK, of hoeft dat net automatisch? Hoeft niet automatisch. Nee, bondscoach beslist samen met technische staf. Maar dat zal wel gewoon een hele goede stap die richting op zijn. Want ja, als je daar ook een prijs pakt, Moskou, daar gaan gewoon echt de toppers ook heen. Dus als je daar bij de eerste 5 eindigt, dan denk ik dat ik wel een goede kans maak om naar de WK uitgezonden te worden. Ja. Kom aan, door. Go! Het niveau van Wolfslag gaat stap voor stap omheeg. De vraag is wat het plafond luidt van de layouter. Maar dat is naar Vesteringa net in te schatten. Nee, dat ken ik net onjan, omdat Miranda nog steeds stappen maakt. En zolang dat tot terug wordt, dan houden we gewoon nou Rio of de WK in vooruitzicht. Maar als het zo terug wordt, dan is ik nog altijd Rio de Spelen een vooruitzicht. Dus natuurlijk maakt ze stappen maatje nog. En dat doet ze gelukkig gek. Dus we weten net waar het eindigt. En ik hoop dat het natuurlijk op de Spelen in Rio 2016 is. Daar willen we spelen zou super zijn, maar eerst deze kijken of ik de WK kan halen. EK, WK's, dat is mijn eerste doelstelling om te halen. Ja. En dan zit de Sanneem de hersteltraining erop. Pittig genoeg, de 7 uitpuffen. En hoe 2 weken weer knallen in Moskou op jacht naar het WK-ticket. Een reportage uit het sportprogramma Bobbeslag wie dat. Morgen vanzelfs weer een nieuwe editie. Nou, Joet, het waar en heer. Dark night and the rain.
Dames en heren, weekend en Waikiki, geef ze een applaus. Life can be strange and confusing. Life's a bitch when you are losing. People are cruel, there's no denying. This world is a big, big place. Yeah. Life can be tragic and confusing. Life's a bitch when you are losing. People are cruel, there's no denying. This world is a big, big place. Life is a drag, meant to be boring. Life is short and disappointing. People are cruel, there's no denying. This world is a big, big place. Yeah. Nice, sport en cultuur, het zit weer al jaar in deze weken. Op omroepfriesland.nl vind je meer informatie over al uw programma's en reportages. Nou verder maar het leukste uit heer. Jetse. We gaan beginnen met de training. Wie doet er allemaal mee? Oké, volg maar. Links 2, 3, 4. Links 2, 3, 4. Links 2, 3, 4. Links 2, 3, 4. Jesse, we gaan wel voor onderuit kijken. De anderen mogen daar niet uitstappen. De laatste training! Doet iedereen nog mee? Ja! Forward! De lange rij! Is iedereen met z'n tweeën? Ja! Oké, nou, het tweetal. Iedereen
Iedereen buiten, behalve Deborah en Jesse. Mogen jullie daar gaan hangen, het langs kan volhouden. 3, 2, 1, go! Jesse heeft gewonnen. Binnen. 2 ploegen door het Heenpark heen, over een loopbrug, gaan een partijtje doen. Lichtje. Vindt u dat goed? Ja. Kijk, wie zijn de baas van die 2 partijen? Hij gaat de partij in en ik een partij. Oké, ik ga het zeggen, groepje bij elkaar. We hebben een nieuwe training. Jetse gaat het uitleggen. Ze hadden bedacht, splitsen deze tot tweeën. Gaat de ene over de brug, wacht eigenlijk tot die andere daar klaar staat. En dan gaat over het eiland, gaan we dan legertje doen, ja? Ja. Wie doet er allemaal mee? Zitten. Nu proberen achter het hokje. Ja, daar komen ze. Bam, bam, bam! Ja, doe maar. Door. Doe het af. Goedemorgen allemaal. We beginnen eerst met het bidden van de doden die zijn omgekomen in de oorlog. We bidden eerst voor de mensen die zijn omgekomen in de oorlog en dat die nog leven, dat er nog veel meer mensen leven en dat we niet meer en dat de Duitsers ophouden met het vechten tegen de Nederlanders en de andere landen die in de strijd zitten tegen Duitsland. Amen. Heeft iemand ook nog een nieuwtje? Menno. Jets is helemaal door het water gegaan. Gezwommen. Applausje! En nu het eindgebed. Het was een leuke kerkdienst en ik hoop dat jullie het allemaal leuk vonden en dat de oorlog snel voorbij is. Amen. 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 Goeie snooi. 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 En dit is dus Ivan. Ja, die wil aardig nog een keer. Kijk, we gewoon bij die ben worden wat leuk. En in de jesten worden ze wel wat roeken. Maar ja, daar wijn ik wel om. Bijt de meeste bal in die bok helemaal. Hè? De bokkenpruik, de grutte Jan, de sik,
De echte originele zat ze dus vroeger hier al hier in Nederland weer. Dat net Ivan. Harde bok. Dan heb ik mijn zogenaamd atelier, wat ik dan altijd neem. Mijn ad hoc, waar ik dus mijn t-shirtje boel wat in bedruk. Zo heb ik weer alles wat steen. Een drumstel, als me alles een keer frustreert, dan sla ik daar wat op om. En verder dan maak ik een keer mijn t-shirtje boel dan al hier wat. Boter, bree en groene cheese. Na de seks zit me hier in de cheese. Wat toos dat als een hindermat uit een hamer drinken. Nou net een bier kan, liet u er nooit aan zetten. Net zo makkelijk als ik gewoon guide kocht. Dat is een van mijn andere populairste die ik ooit gehad heb. Ja, de betekent die dingen dan wat. Je jerres wat. Je lezers wat. Dus er moet de inspiratie moet er dan komen. Ja, ze kan je het nemen. Ken ik ze, ik pik het al. Luna, kom. Luna. Kom. Kies maar. Kom. Ja, kom maar. Kom maar weesje. Hè? Ja. Dank u wel. Hoe staat er hier nou? Schitterend stukje heeft Bert. Wie krijgt zo mooi als je drum? Net noordspelen. Ik heb met de kringel op, ik was de kop de gitaar, weet je wel. En dan ga ik even zo, pak ik de gitaar even en dan draai ik. En dan was die kap van die meegezitten. Jezus, nou een rockgitarist. Een beetje zo. Ah jongen, het leven zit vol amusement. En dit is jouw kroeg? Dit is de kroeg, ja. Ja, daar hebben we dan vergaderingjes en zo wat in. En jeetje feestjes hebben we hier wel eens, ja. Meestal vergaderingjes. Dat ja, vind ik leuk. Nou, en verder bij mijn t-shirtjes werk ik dus ik nog bij Harte Friesland in Drachten. Dat is een omruilwinkel. En ja, daar maak ik ook griezengraven bij. Zitten we daar eventjes in op zijn hand? Oké, yeah! En dit is dus werkje. Grut, hè? Ze vragen mij dus ik wel eens voor bepaalde filmpjes. Heb ik in Grijpsel en de Gier, dankend baas Bob en baas Bit. De helft van 63, al zo'n soort filmpjes, daar hier dan wel iets al zien. En dat heb ik ook altijd maar een hele hoop nocht en niet te dienen. Dus hoe ben ik nou een soort van beroemd? Nou, ik ben gewoon wimpie. Dat je er niet. En in de simmerclip dus? Ja. Doch de simmer swing en draai en zwaai en spring. Doch de simmer swing en nou omleeg en nou omheen. Ik heb ook altijd een beetje wat ADHD gehad. Ik maak graag dingen dwan. Ik maak mijn werk heel graag dwan, mijn hobby's heel graag dwan. Ik wil altijd dwaande wezen. Met mijn beesten, met het toneel, met mijn werkje en met de markt en zo wat heen. Ik ben echt bijvoorbeeld zo'n tolenboer en daar ben ik aan het werk. Net omdat het maakt, maar omdat ik het gewoon leuk vind. Daar ben ik dingen bij die vind ik net leuk. Dan krijg je mij net mijn hamer en een speaker en een plankje. Want dat verdam ik gewoon, dat wordt net. Ik doe alleen nog dingen die ik leuk vind. En dan kan je het heel lang volhouden en als je dat doet, dan heb je een heel mooi leven. Misschien wil je dat eens op een t-shirt zetten. Ja, ik wil dat een psychiater dat maar zo nemen, maar dan komt het altijd wel goed. En nou omleeg en nou omheen. En
dat wie het alweer. U zoekt maar de beste en leukste reportages van Omroep Friesland van de Oranje Weekend. Na je weekend ben we er weer. Graag tot dan.